Vorige keer in de Battle of Africa. De teams sprongen weer de schoolbanken in en wandelden samen met gids Handy langs historische trekpleisters in Maputo. Na flink wat geloop, genoteerd, dit en een pubquiz ging Minerva er met de winst vandoor na de battle. Het is D-Day. Wie wordt de winnaar van de Battle of Africa 2019? Wie wordt het listigste koor van Nederland? 3 landen, 4 verenigingen, 1 winnaar. In 1 week tijd nemen deze strijders tegen elkaar op voor de felbegeerde prijs. De eer om jezelf het listigste koor van Nederland te noemen. Welkom bij de Battle of Africa. De finale dag is aangebroken. De kandidaten krijgen allereerst een videoboodschap van mij, waarin ik uitleg hoe de finale dag eruit gaat zien. Finalisten, maanden geleden begon de strijd op jullie vereniging en hebben jullie je als meest listige bewezen. Aan jullie de eer om je koor te vertegenwoordigen in de Battle of Africa. Het zit er bijna op. Wat een week, wat een battles zijn het geweest. Urban Johannesburg, de ruige natuur van Swaziland, de stranden van Ponto en het historische Maputo. De finale dag is aangebroken. Terug naar de roots van Gotcha. Ergens in deze grote Afrikaanse kuststad verschuil ik me. Aan jullie om mij te vinden. Vandaag gaan we 4 kleinere proeven doen. De winnaar van iedere proef krijgt op voorhand een cryptische tip die je dichter tot mij zal leiden. Daarna krijgt iedereen alle tips, maar de winnaars van de proeven zullen een voorsprong krijgen in de laatste zoektocht. Wie wordt het listigste koor van Nederland? De final battle is on. Succes vandaag. Ik wacht op jullie. Finale dag, ja, alles kan. Alles kan. We staan tweede, dus we zouden nog kunnen winnen. Het zit er dik in. Makkelijk. Ja. We moeten rennen, nou dat kunnen we. We moeten precies ontcijferen, dat kunnen we ook. Ja. En volgens mij nog een paar dingen, maar het komt helemaal goed. We hebben nog niet echt een tactiek, maar daar gaan we zo meteen heel erg over hebben. We gaan vandaag wel echt winnen, denk ik, toch? Ja, ik heb er goed vertrouwen in. 4 kleine proeven, te leiden naar 1 grote finale. Spannend, wel leuk, zin in. Heel spannend, maar ik denk dat wij de afgelopen week wel hebben laten zien dat wij ontzettend gemotiveerd zijn om te winnen. Dus we gaan het vandaag ook gewoon laten zien. Zo spannend. Ja, we hebben er wel zin in. Heel zenuwachtig. Het is grappig, want we zijn een beetje de underdog van de groep. Dus niemand verwacht iets van ons. En dat is juist waarom wij... Onze kracht. Dat is onze kracht. Na een week verliezen is dat nu onze kracht. Zo kan die wel weer. Genoeg geluld. Laat maar eens zien wat jullie ervan kunnen. Het is tijd voor de eerste proef. Er staat weer een laptop klaar met de tweede videoboodschap van vandaag. Welkom strijders, hier bij het mooiste treinstation van Afrika. Zo niet de wereld. Pien die gaat op safari, Pien gaat op reis. Maar waar gaat zij naartoe? Vind Pien en zij zal je het antwoord geven. En dat zal je dichter bij mij leiden. Succes vandaag! Succes met deze proef. De kandidaten rennen er als een malle vandoor op zoek naar onze blonde Pien. Wat ze niet weten is dat Pien vandaag wel een heel bijzonder outfitje uit de kast heeft getrokken. Ja, Bassie, had nou maar even naar die andere kant opgekeken. Gelukkig heeft je teamgenoot een goed idee. Can we book a safari somewhere here? No. Is dit Pien? Pien? Yes. Omdat team Minerva Pien het eerste weet te vinden, krijgen zij de eerste tip die uiteindelijk gaat leiden naar mijzelf. Ja, dit is chill. Inderdaad chill dames, jullie hebben nu al een streepje voor op de rest. Maar het spel is nog lang niet gespeeld, op naar de tweede proef. Welkom finalisten op de Central Market. De Mozambicaanse keuken met Portugese invloeden kent heel veel lekkere maaltijden. Matapa is er één van. Weten jullie wat voor ingrediënten er in matapa zitten? En kunnen jullie deze hier kopen? Een mama zal uiteindelijk beoordelen wie de beste ingrediënten heeft ingekocht. En diegene wint de proef. De teams gaan dus op zoek naar de ingrediënten voor het gerecht matapa. Zodra een team denkt alle ingrediënten te hebben, blazen ze op de vuvuzela en stopt het spel. Gek genoeg lijkt de uitdaging van deze proef hem vooral te zitten in het uitspreken van de naam. Oh, matapa. Hoe heet het? Ja, matapa. Matapa. Maar ja, matapa. Matapa. Matata. Matapa. Met wat hulp lijkt het de teams toch aardig goed te lukken. 25. Okay, so we need coconut, peanuts, what more? We zijn op dreef. We zijn onderweg, alleen het tempo moet er even in. We hebben de ingrediënten, we hebben al 2 van de 4 dingen. En deze trouwens ons laten helpen. Dus we gaan nu heel erg opschieten en dan hebben we hem helemaal goed. Ik zou inderdaad maar opschieten jongens.
Team Minerva staat al op het punt om de Vuvuzela te blazen. Vraag aan hem anders of aan iemand anders. Een externe mening. Second opinion. Neem deze mee. Kan niemand... Een grapje, dus vals spelen doe ik niet. Zo word ik weer gedisqualificeerd. Blijkbaar hebben ze toch geleerd van hun fouten. In aflevering 4 probeerden ze namelijk ook al vals te spelen. Nog even een laatste check en dan lijken ze er toch echt zeker van te zijn alle ingrediënten al te hebben gevonden. De Vuvuzela luidt, het spel eindigt. Tijd voor de beoordeling. Portugees is niet echt hun ding, maar ingrediënten vinden kunnen ze wel. Gefeliciteerd, het USC! Ja Minerva, dan kun je wel de eerste zijn, maar dan moet je ook echt alle ingrediënten hebben. Maar gasten, lekker gedaan! De tweede tip is voor jullie. Geen geld goed hè? 2 battles zijn gestreden, nog 2 te gaan voordat we starten met het echte finale spel. De kandidaten arriveren op de 3e locatie, klaar voor de volgende proef. Strijders, de 3e proef alweer van vandaag. Jullie komen steeds dichterbij. We hebben honger, dus we gaan op zoek naar het meest iconische en oudste restaurant van Maputo. Het restaurant zit binnen een straal van 800 meter, hier in de buurt. Vraag de locals. Hopelijk kunnen zij je op weg helpen. Succes! En geniet van je lunch zometeen. De kandidaten pakken het allemaal totaal anders aan. DSC sprint er vandoor. USC vraagt meteen om hulp van de locals. Vindicat regelt een toektoek. En Minerva maakt een slapende taxichauffeur wakker. De grote vraag is, bij welk restaurant staat er een heerlijke lunch voor de kandidaten klaar? Vindicat denkt het juiste restaurant al te hebben gevonden en gast alle andere teams voorbij. Sorry hoor jongens, iconisch, oud. Volgens mij zitten jullie verkeerd. Quickly. Snel. Please hurry and drive. Gas erop. 180 linkerbaan. Piri restaurant. Then we'll find it. Yeah, okay. Thank you, man. Thank you very much. Minerva en USC weten 100% zeker waar ze moeten zijn. Restaurant Piri Piri. Ondertussen weet team Vindicat op listige wijze ook het juiste restaurant te vinden. En team DSC, die zijn volgens mij een beetje de weg kwijt. Zijn we daar ergens langs gereden? Ja. USC vraagt nog 1 keer de weg en Vindicat springt de toektoek weer in. No, Piri restaurant. Ondertussen komt Minerva al aan bij Piri Piri en weten zij ook de 3e tip te bemachtigen. De andere teams volgen kort daarna. Ja, Minerva zit daar. Ja? Oh, de USC, iedereen al. En als allerlaatst komt team DSC aan. Maar volgens bellen hebben ze alles nog onder controle. Je gaat niet zonder struikelen kom je bij de finish. Dus daar heb je van geleerd. Weg en de finish gaan we echt helemaal soepel doen. Ik ben benieuwd wat ze daarvan gaan waarmaken. Maar goed, na de lunch is het tijd voor de 4e en laatste proef van vandaag. Beste strijders, ik hoop dat de proeven goed zijn gegaan. Welkom op de Faima Market. Hier kun je heel veel toeristenmeuk kopen, maar er zijn ook unieke items. Nee, jullie krijgen per team $10 en een kwartier de tijd om een zo'n uniek mogelijk item hier op deze markt te kopen. Spend your money wise. Oké. Mooi. Wat we moeten doen is iets kleins en iets wat laag ligt. Lastig is niet alleen het vinden van een item, maar ook het onderhandelen van de prijs. I have a maximum budget. Weet je wel? 1,200 to make it done. 1,200 to make it done. How much you want? 800? Sorry, dit is niks. This one. De tijd zit erop. De kandidaten hebben allemaal een item kunnen vinden. Vindicat denkt te kunnen winnen met deze munt. Het USC heeft dit doosje op de kop getikt. DSC vond deze kurk. En Minerva kocht een stuk hout. Nu is het tijd voor de andere teams om op zoek te gaan naar dezelfde items. Hiermee kunnen ze laten zien dat de gevonden voorwerpen dus niet uniek zijn. Weet je recognize it? No? Gewoon vragen of ze zoiets hebben. Hey, you have this? Exact same thing. Ja. Oké, can I buy one? Het kwartier vliegt voorbij. Tijd om de items te gaan vergelijken. Komt erop neer dat het gewoon een kapotte stoel is. En wij hebben een iets minder kapotte stoel. Ja. We hadden dit als doel, de rechter. En we hebben deze gekocht. We hebben een muntje gevonden. Dat gaat niemand anders terugvinden. Niemand kan een muntje vinden. Het is een heel speciaal Mozambique muntje. Zelf vinden we ze wel redelijk veel op elkaar lijken. Blijkt toch wel echt lastig te zijn om hier iets unieks te kunnen vinden. De marktkoopman gaat bepalen welk team dit toch het beste heeft gedaan. Een 4e plaats voor Vindicat.
Dat was wel een mooi muntje hoor, jongens. Op een derde plek het DSC. De tweede plaats is voor USC en Minerva wint wederom. Gefeliciteerd dames. Thanks. Lekker bezig vandaag. Ja. De 4 kleine proeven zitten erop. Nu gaat dan echt de grote finale van start. Tijd voor de grote finale. Tijd voor God Charlie. Ik zit verstopt in Cinema Scala, de oudste bioscoop van Maputo. Aan de hand van de 4 verdiende tips moeten de kandidaten mij zien te vinden. Allereerst de weg naar onafhankelijkheid. Oftewel, Avenida 25 de Setembro. Op 25 september begon de revolutie. Op het kruispunt van Avenida 25 de Setembro en Avenida Samora Machel, de eerste leider van Mozambique, vind je Cinema Scala. Cinema Scala is de oudste in haar categorie. Het is namelijk de oudste bioscoop van Maputo. Motion staat voor Motion Pictures, oftewel film. Zodra de tijd start krijgen de kandidaten alle 4 de tips. De teams starten op volgorde van de tussenstand. Minerva vertrekt dus als eerste. Elk team daarna vertrekt telkens 5 minuten later. Succes! We want to go to the Independence Square. You know? Square. Ja? Yes. Minerva vertrekt razendsnel naar het Independence Square en hoopt mij daar te vinden. Eenmaal aangekomen mag ook het USC beginnen met de zoektocht naar mij. Na dit voorzichtige sprintje vertrekken ook zij richting het plein van de onafhankelijkheid. Dan vertrekt ook Vindicat. De oudste in de categorie, de Road to Independence en Motion. Kut. Dit is helemaal gekut. Iets wat in beweging is. Auto's zijn in beweging. Motion, die begrijp ik eigenlijk niet. Ik ook niet, de oudste categorie, dat was die kathedraal. De eerste leider van Mozambique, Dat was die Samora. Road of Independence is die straat waar die aan vast zit. First go to the Road of Independence, ja? Ja. Rogier beseft zich nu dat hiermee Avenida 25 de Setembro wordt bedoeld. Op deze datum begon in 1964 in Mozambique de revolutie. 25 September. That's this one. Oh, that's perfect. Alright, can we get out here? Ja. Maar de oudste in haar soort kan ook gebouwd zijn. Als laatste start DSC. Ook zij gaan meteen naar het plein van de onafhankelijkheid. Zelfs met hulp van de locals en een kaart komen de kandidaten niet eens in de buurt van mijn verstopplek. Daarom krijgen ze een extra tip. Amusement. Ook mogen ze voor 1 minuut een telefoon gebruiken. Ja, misschien het cultureel centrum. Laten we daar naartoe gaan. En dan? Ja, daar naar binnen. Dat is wel waar Groningen ook heen ging. Maar Groningen heeft natuurlijk geen zin Minerva op een uur te hebben. Dus zij gaan een andere kant op. Zeer listig. Zij krijgen ook de extra tip binnen en zoeken op de telefoon naar de juiste locatie. Is dat niet een bioscoop? Motion? Ja, ja. Oké, Wacht. Cinema Scala is een bioscoop in de buurt. Cinema Scala. Team UC is op dit moment vlak bij de bioscoop, maar ze hebben geen flauw benul dat ze daar moeten zijn. UC staat daar buiten, maar ze staan recht voor het gebouw. Ook DSC loopt de overwinning pal voorbij. Vindicat komt vlak bij de bioscoop Team DSC tegen en de jongens houden zich natuurlijk van de dom. Jullie al enig idee? Na DSC subtiel te hebben afgeschud, proberen ze de bioscoop binnen te komen. Je hebt de finale gewonnen, je hebt 12 punten, Rijker! Ondanks het feit dat Vindicat geen van de proeven wist te winnen, vinden ze mij aan de hand van de tips toch als eerste. DSC heeft inmiddels de bioscoop ook gevonden, maar weet nog niet dat Vindicat er al is. Welkom! Welkom jongens! Welkom! Ga je daar staan? Ga je voor me staan? Fuck you! Tweede plaats voor DSC. Als derde komt Minerva binnen. Team USC vindt mij als laatste. Het was hem dan. De finale. Op naar de einduitslag. Op naar een rooftop van de Rio of Africa. Daar staan we dan. Op een rooftop in het Rio van Afrika.
De zon gaat onder. De battle is gestreden. We gaan naar de einduitslag, maar eerst blikken we terug op de battles. De graffiti battle werd gewonnen met vlag en wimpel door Vindicat. De braai werd op zeer listige wijze door het DSC binnengekopt met behulp van de kinderen. En zonder sterke achterban wist het USC toch de achtervolging in te zetten en won uit het Swazilandgevecht. En de boost balance ging natuurlijk naar de dorstige Groningers. Minerva wist op het laatste moment de inhaalslag te maken met de pubquiz op basis van hun intellect. En de finale was zeer verrassend. Minerva had de smaak te pakken en kopte maar liefst 3 van de 4 proeven binnen en had daarmee een voorsprong te pakken met de zoektocht naar mijzelf. Maar Vindicat had alle tips goed geïnterpreteerd en troffen mij aan in de oudste bioscoop van Maputo. Ze wonnen daarmee de finale. De kandidaten moesten gedurende de hele battle ook een aantal quizvragen beantwoorden. De verdiende punten met deze quiz, de battles en de finale bij elkaar opgeteld, geeft ons de einduitslag. Tijd om die bekend te gaan maken. De totaalscore. Nummer 4 is geëindigd van de Battle of Africa met 25 punten, het USC. Nummer 3 is geworden Minerva met 27 punten. De winnaar van de eerste editie van de Battle of Africa is Vindicat met 41 punten! Lekker speelgras, bro! Van het begin af aan volgehouden dat we dieselmodus zijn. We moeten even op gang komen, maar als we helemaal gaan, dan gaan we. Ja, ik denk dat we dat ook echt hebben laten zien. Ja, en vooral Gier blij gemaakt. Hij zei op het moment 1 al dat hij wilde winnen. Dat ook nog even. Competitief. Ja, maar zeker. we hebben het waargemaakt, Bas. Kom even hier. Jongens, dat was hem dan. De eerste editie van de Battle of Africa. Volgend jaar harder, beter, avontuurlijker, listiger. We zien jullie volgend jaar.